Zondag 3 februari heeft het damesteam van Offshore Rip Rally hun eerste training op de Waal in Tiel gehouden. Met bijna 100 km per uur scheurde men met de ripboot over het water. Zij doen dit jaar mee aan de Rip Rally 2013, het meest spectaculaire powerboat evenement van Europa. Het damesteam zet zich voor en tijdens het evenement in voor de stichting Pink Ribbon, om meer aandacht en sponsoren te werven voor de strijd tegen borstkanker. Afgelopen jaar is het team op de derde plaats geëindigd. Heel belangrijk, we hebben een selectiewedstrijd voor het vijfde dames teamlid binnenkort. Ze zijn gekoppeld aan Pink Ribbon. Dus wat ze gaan doen is voor en het goede doel varen. En we proberen een vijfde dameslid nog te selecteren. Dat zal gebeuren op zondag 14 april op ons sportresort Maurik. Waar de afgelopen jaren de Rip Rally op verre exotische oorden werd gehouden, zal de komende editie van dit evenement worden georganiseerd op Ibiza.